con los terroristas. Rest in peace Gangnam Style. De Harlem Shake is de afgelopen dagen in een razendsnel tempo een wereldwijde hit geworden. Filmpjes van kleine groepjes mensen die helemaal losgaan op het nummer van Bauer. Die kom je de laatste tijd veel tegen op YouTube. Maar dat kon ook op grote schaal. Remco en Renzo organiseerden in een week tijd de grootste Harlem Shake van Nederland. En misschien ook wel van de wereld. Nu is het nog hartstikke rustig hier, maar zondag 17 februari om 2 uur gaat het hier helemaal los. Ik zat rustig in de pauze achter mijn laptop. Ik zag die filmpjes. Ik dacht, nee, dit kan Leeuwarden ook. Dus gelijk mee bezig gegaan. Hij kwam al vroeg in beeld. Van, zal ik de video dingen en alles even doen. Dus zijn we gaan samenwerken en gesprekken met de burgemeester gehad of we een soort van vergunning konden krijgen. Dat is een ontheffing geworden. Dus van een uurtje. Nou, daar hebben we ons zeker aan gehouden. En dat is mooi gelukt volgens mij. Om 1:30 was het nog een beetje rustig van wat gaat er nou gebeuren. Maar ineens de explosie. Er waren zo'n 700 aanmeldingen volgens mij via Facebook, want ik had vanmorgen nog even gekeken, maar er waren meer volgens mij. Maar ja, ik denk dat we over de 1000 hebben gehaald, want het hele plein stond hier gewoon vol. Ik denk dat we er overheen zijn gegaan en dat we een mooi feestje hebben gebouwd met z'n allen. Ja. Zo, dat is echt te gek hè? Echt te gek. Daar gaan we. Camera's klaar? 3, 2, 1, go, muziek! Con los terroristas. Are you ready? Yeah! Yeah, op de bus! Con los terroristas. Kijk, dit wil ik zien! Jullie zijn de eerste toch die zoiets hebben georganiseerd? Ja, we zijn de eerste in de wereld die echt met een podium, een week voorbereiding al zo heeft geregeld. Maar ja, daar heeft toch best wel wat tijd in gezeten. En als je het intro ziet en het hele filmpje, dan zie je wel dat het echt te gek wordt. Ja. Ja? Ik sta nog helemaal te shaken, want hoe het resultaat gaat worden, joh. Echt sick. Gewoon Geweldig. echt sick. Ja. Ik zag bijvoorbeeld ook een helikoptertje hangen boven in de lucht. Was die ook voor jullie? Nee, die is er nog later bijgekomen als externe partij. Dus maak het nog even af. Ik wil iedereen hartelijk bedanken. Applausje voor jezelf. Dank je.